Mosselen kweken in de Westerschelde. Maar hoe zit het dan met die schadelijke PFAS daar in het water? Daarom zijn wij ook als eerste begonnen met het testen van wilde mosselen hier op PFAS. En toen bleek dat in die mosselen eigenlijk heel weinig PFAS zat. En verder in deze Zeeland nu. Faillissement lampenfabriek onvermijdelijk. En Zeeuwse bestuurders ongerust over kabinetsplannen. Goedenavond. We beginnen met de Vitriet. Want het einde van deze lampenfabriek in Middelburg lijkt er nu dan echt aan te komen. Directeur Nico Bolleman had al zijn hoop gevestigd op een kort geding tegen First Brands Group. Een klant die niet betaalde. Want met een gunstige uitspraak en dus betaling zou de Vitriet uit de geldnood kunnen komen. Maar dat is uitgebleven. Vitriet zit al enige tijd in financieel zwaar weer omdat hun grootste partner, First Brands Group, niet betaalt. En als gevolg ontvangt het personeel al 2 maanden geen loon. Om het bedrijf te redden heeft directeur Nico Bolleman een kort geding aangespannen tegen First Brands Group. En een uitspraak is inmiddels bekend, maar hij omschrijft het als een Pyrrhusoverwinning. Met andere woorden, Vitriet heeft gewonnen, maar ze krijgen het geld in termijnen. Dat komt te laat, waardoor Bolleman zeker weet dat Vitriet binnenkort failliet zal gaan. En dat komt hard binnen bij het personeel. Ja, is heel jammer, ook omdat het bedrijf natuurlijk al heel lang bestaat. Het is sinds 1893. En dat het dan na 130 jaar zo eindigt, is natuurlijk heel triest. Het is gewoon klaar, afgelopen. Ik reken er echt niet op dat het nog goed komt. Ik heb er 40 jaar gewoon een deel van mijn leven geweest. En dat houdt nu op. Heel jammer. Vakbond CNV heeft gisteren al een faillissement aangevraagd namens de werknemers. En die zitting is op 1 oktober. Of het personeel het salaris van de afgelopen 2 maanden nog uitbetaald krijgt, wordt later bekend. Mosselen kweken in de Westerschelde. Wie de verhalen over de waterkwaliteit van de Westerschelde kent, zal misschien niet zo snel op dat idee komen. Maar de gebroeders Steketee uit Ierseke, die zien er echt brood in. De Westerschelde kent een treurige geschiedenis als het gaat om industriële vervuiling. In de jaren 70 van de vorige eeuw was het een van de meest vervuilde rivieren van Europa. En in 2021 werd weer een dieptepunt bereikt. Eet geen vis uit de Westerschelde. Eet geen vis uit de Westerschelde. In vis en garnalen zit zoveel PFAS dat je zelfs bij het eten van kleine hoeveelheden al te veel PFAS binnenkrijgt. Al met al geen ideale omstandigheden om mosselen te gaan kweken in deze rivier. Maar de gebroeders Steketee keken niet naar de problemen, maar juist naar de mogelijkheden. Nou, het heeft verschillende redenen waarom dit een goede plek is. We zitten ten eerste beschut tussen de plaat over daar, de Hoge Bol, en de dijk. Een ander groot voordeel is dat we eigenlijk continu heel veel vers water vanuit de Noordzee krijgen. Het stroomt hier echt elke dag miljarden liters vers water naar binnen. Dat zorgt eigenlijk voor dat de omstandigheden om die mos te laten groeien heel goed zijn. Voordelen dus, maar de PFAS-olifant in de kamer moet meegewogen hebben. Bijna iedereen vraagt als eerst van, maar dat is toch een probleem met die PFAS. Maar daarom zijn wij ook als eerste begonnen met het testen van wilde mosselen hier op PFAS. En toen bleek dat in die mosselen eigenlijk heel weinig PFAS zat. Er zit bijvoorbeeld net zoveel PFAS in eieren of als in vlees of als bijvoorbeeld in vissticks. Er zit veel meer PFAS in dan onze mosselen. Dus werd besloten om een proefopstelling te maken met mosselen aan lijnen, de zogenoemde hangcultuur. We zijn nu begonnen met 5 kleine installaties. We moeten eerst aantonen ook aan de instanties dat dit commercieel vatbaar is met die kleinere installaties. En dan kunnen we per jaar moeten we afstemmen om uit te breiden. Ja, hoeveel dat uiteindelijk gaat zijn, dat kan ik echt nog niet zeggen. Hier en daar werpt de gok om hier mosselen te gaan kweken zijn vruchten af. Kijk, hier zit hij echt helemaal bomvol met mossels aan. De impact van de installaties op de omgeving worden gemonitord door de HZ University of Applied Sciences. De mosselen zelf worden regelmatig geanalyseerd door PFAS. En de resultaten zijn goed. Wordt dit dan dus een commercieel succes? Er zitten heel veel risico's aan. Hè. We hebben bijvoorbeeld heel veel zeesterretjes gezien begin van dit jaar. Er heeft een deel van een mosselzaad al opgegeten wat we nu hebben gevangen. Dus dat kun je moeilijk zeggen. We hopen al uiteindelijk wel natuurlijk een boterham mee kunnen verdienen. Maar ja, of dat gaat lukken, dat zal de toekomst uitwijzen. Heerlijk schild. Of de consument zich iets of niets gaat aantrekken van het feit dat de mosselen uit de Westerschelde komen, dat zal moeten blijken. In ieder geval kunnen we weer iets eten dat in de Westerschelde geleefd heeft. En dat
is hoopvol. Tegen een 57-jarige voetbaltrainer is voor seksueel misbruik een celstraf van 5 maanden geëist en ook een werkstraf van 180 uur. De trainer uit de gemeente Tholen heeft bekend dat hij meerdere keren aan het geslachtsdeel van een 10-jarige jongen uit zijn team heeft gezeten. Tegen de trainer is ook een gebiedsverbod geëist, want hij liet nog regelmatig zijn hond uit in de buurt van het huis van de jongen, terwijl die helemaal niet in de buurt woont. 2 Poolse vrouwen uit Nieuwvliet zamelen spullen in voor hun geboortestreek in Polen. Die is getroffen door een overstroming. Er zitten hele familie en vrienden zonder dak. Ze hebben alles kwijt wat ze hele jaren hebben voor gewerkt. Dus wij dachten, wij gaan toch proberen inzamelen spullen voor overstroming in Polen. Voor de mensen die hebben dat heel nodig. Ja. Alle hulp is welkom. Nu zijn we bezig met de kleren, met de schoenen, slaapzakken, handdoeken, beddengoeden. Maar eigenlijk schoonmaakartikelen zijn heel nodig. Spullen kunnen naar de sporthal van Katzand worden gebracht. Donderdag, morgen dus, vertrekt de eerste lading naar Polen. De onderwijsplannen van het kabinet uit de troonrede zijn desastreus voor het hoger onderwijs in Zeeland, zeggen betrokkenen bij de HZ University en bij het University College Roosevelt. De onderwijsinstellingen zouden moeten inkrimpen of zelfs helemaal verdwijnen. De opleiding International Business aan de HZ is helemaal in het Engels. Studenten vinden dat fijn. Het is wel leuk, want je leert heel veel andere mensen kennen en je level van Engels wordt ook veel hoger. En het wordt ook steeds makkelijker om veel Engels te praten. Voor mij is dat heel erg leuk, want op deze manier leer ik eigenlijk ook de mensen in mijn klas beter kennen, omdat ik met heel veel internationals in de klas zit. En die spreken allemaal geen Nederlands. Dus het zou eigenlijk niet logisch zijn als de opleiding in het Nederlands gevoerd zou worden. Maar het kabinet maakt andere keuzes voor het hoger onderwijs, liet de koning gisteren in de troonrede weten. Een van die keuzes is om het aantal buitenlandse studenten te verminderen en het Nederlands weer de norm te maken in het hoger onderwijs. Aan de HZ University of Applied Sciences komt 17% van de studenten uit het buitenland. 9 van de 40 opleidingen aan de HZ zijn in het Engels of gedeeltelijk in het Engels. Als dat wegvalt, heeft dat grote gevolgen voor de studenten. This exact program is international business, and I think it's proper that it's in English because English is the most spoken language in the world, and I just wouldn't be able to study. University College Roosevelt in Middelburg bestaat voor meer dan 50% uit buitenlandse studenten. En al het onderwijs is in het Engels. De gevolgen zouden hier nog groter zijn. Ja, ik denk dat de stop op buitenlandse studenten, als het zo bout wordt doorgevoerd voor UCR, echt desastreus is. Voor ons als HZ zou het betekenen dat we een aantal opleidingen die juist voor Zeeland heel belangrijk zijn, dat we die niet meer aan zouden kunnen bieden. En dat, dat internationaal talent wat je hier naartoe wilt trekken, wat hier zo nodig is, dat je dat niet meer zou kunnen doen. De provincie Zeeland ziet ook liever niet dat het aantal buitenlandse studenten kleiner wordt. Maar wat is er aan te doen? En ik hoop en ik wens, en daar ga ik ook het gesprek over aan, dat het kabinet inziet dat maatwerk nodig is. Welk type opgeleide mensen heeft onze industrie, hebben onze instellingen nodig? En als dat ook internationaal georiënteerd is, dan moet daar oog voor zijn. Aangeschoven is collega Marcel de Kraan. Marcel, we gaan er toch altijd zo prat op in ons land dat we een internationale handelsnatie zijn. Ja, dus waarom wil het kabinet af van die buitenlandse studenten? Nou, het is vooral een huisvestingsprobleem. Kijk, in de grote studentensteden van Nederland, Amsterdam, Rotterdam, Utrecht, ook wel Den Haag en Leiden, is het gewoon heel moeilijk om aan een kamer te komen. En daarom zegt het kabinet, als er nou minder buitenlandse studenten zijn, dan kunnen onze eigen Nederlandse studenten daar wel op kamers. Maar dat speelt toch helemaal in Zeeland niet? Nee, in Zeeland speelt het helemaal niet. Sterker nog, die onderwijsinstellingen, die hebben juist die buitenlandse studenten nodig. En ook het bedrijfsleven. UCR is bijvoorbeeld bijna opgericht om buitenlandse studenten naar Zeeland te krijgen. En daarom zegt de provincie ook, we gaan nog eens praten in Den Haag of het niet anders kan hier voor Zeeland. Marcel, dankjewel. Tegen een 32-jarige man uit Kruiningen is 4 jaar celstraf geëist vanwege seksueel misbruik van zijn stiefdochter. De man wordt ervan beschuldigd dat hij de minderjarige dochter van zijn vriendin meerdere keren heeft verkracht en betast. Het misbruik startte toen het meisje ongeveer 11 jaar was en duurde 5 maanden. En ook zou hij een latere partner in haar buik hebben geschopt terwijl ze zwanger was.
Een uitbraak van ringworm heeft dierenasiel Zeeuws-Vlaanderen in Terneuzen hard getroffen. En om van die hardnekkige schimmelinfectie af te komen, moeten specialisten de opvang binnen en buiten helemaal schoonmaken. Maar er hangt wel een prijskaartje aan, €10.000. Om al dat geld bij elkaar te sprokkelen is Tanita de Kok uit Hulst een doneeractie gestart. Ik heb altijd heel veel respect gehad voor de mensen die daar werken. Het is best wel aanpoten. Een vriendin van mij werkt daar en die vertelde ook dat het momenteel best wel zwaar is. Dus ik dacht, ja, ik moet iets doen. En wat is nou echt het grote gevaar van ringworm? Ze krijgen er grote kale plekken van. Ja, het is besmettelijk voor mens en dier. In het asiel is het zo dat alle dieren zitten best wel veel bij elkaar, waardoor ze dus allemaal besmet geraken. En Film by the Sea is vorige week in totaal 42.000 keer bezocht. En dat zijn bijna 1000 bezoekers meer dan vorig jaar. Festivaldirecteur Jan Doense noemt het daardoor een van de mooiste festivaledities van de afgelopen jaren. Volgend jaar vindt het filmfestival in Vlissingen een week later plaats. Het start dan op vrijdag 12 september en eindigt op de 21ste. De dag begon bewolkt, maar daarna kwam de zon. Het was vrij warm met temperaturen rond 22 graden. Morgen opnieuw een mooie nazomerdag met veel zon en hoge temperaturen voor de tijd van het jaar. 23, 24 graden. Ook vrijdag en zaterdag zijn mooi, maar zondag een toenemende kans op een regen- of een onweersbui. En tot zover deze Zeeland Nu. Nog een hele fijne avond en graag tot morgen.